Afgelopen dinsdag vond de opening van de 35e fietsvierdaagse plaats. De organisatie stond stil bij het feit dat Venray dit najaar 75 jaar is bevrijd en opende het evenement, naast het traditionele klokgelui, met een jeep van de luitenant-generaal Bestkazerne in Vredepeel, om de bijzondere routes die dit jaar zijn bedacht door de fietsvierdaagse te illustreren. Debutanten en ervaren deelnemers stapten op de fiets. Dit is voor ons de eerste keer. We wonen hier net een jaartje in Venray, dus we willen graag de omgeving leren kennen. Daar zijn we voor aan het fietsen. Ja, de omgeving te verkennen en te leren kennen. Ja. Ja, wij fietsen gewoon heel graag en we vinden het altijd heel leuk. We hebben altijd meegedaan. Bij de voorinschrijving, de eerste fiets heb ik ook gewonnen. Bij de inschrijvingen, dus het is gewoon altijd heel leuk. Eerst fietsen we altijd met de dames. En de kinderen. En toen de kinderen groot werden, alleen met de dames. En sinds de laatste jaren met mijn man samen. De voorspelde hitte zorgde er niet voor dat de organisatie het evenement moest annuleren, maar wel werden er extra voorzorgsmaatregelen getroffen. Hebben jullie er überhaupt over nagedacht of jullie het wel door zouden laten gaan? Ja, daar hebben we echt over nagedacht en gedaan. We hebben informatie ingewonnen. We hebben informatie ingewonnen bij het GOHR. Dus van de provincie. Bij de gemeente zijn we mee in contact geweest en dergelijke dingen meer. Maar ja, we hebben het gewoon besloten het toch door te laten gaan. Wij hebben gezorgd dat we extra waterpunten onderweg hebben. Wij hebben gevraagd bij de gelegenheden waar we langskomen of ze willen zorgen voor extra schaduw en extra waterpunten en drinken. We hebben een aantal wegen, asfaltwegen vooral eruit gehaald. Hebben we anders gelegd. Want asfalt geeft heel veel warmte af natuurlijk. Hè. Dat hebben we gedaan. En verder adviseren we de mensen water mee te nemen, crème mee te nemen, hoedje op te zetten en te doen. We krijgen ook heel vaak de vraag van, ja, maar waarom niet om 7 uur starten of zoiets? Ja, dat kan gewoon niet, want we hebben geen invloed op de horeca. We kunnen ook moeilijk 2 dagen van tevoren bellen van, je moet extra personeel hebben. Dat kan niet. Maar onze uitpeilers die beginnen al om 4 uur. Ja, die kunnen we toch niet midden in de nacht wegsturen. Hè, dus. Heeft u zelf ook voorbereidingen getroffen om het aangenamer te maken? Ja, ik heb een pet bij me voor de ergste zon. En we hebben extra water meegenomen. En ja, daar moeten we het mee doen. En dan maar rustiger aan. Hè. Dat is toch ja, wat je kan doen. Ja, natuurlijk ook. Als je eenmaal op de fiets zit, dan leer je er weinig van. Dan valt die warmte nogal mee. Maar het is in ieder geval, dit wordt te warm, denk ik, ja. Het evenement kan rekenen op de inzet van ruim 100 vrijwilligers. Kun je iets vertellen over de sfeer die er hangt tijdens de fietsvierdaagse? Oh, het is geweldig. Het is zo gezellig en vrijwilligers onderling, dat is heel mooi. En ja, het is ieder jaar is het weer een feest. En wat maakt het dat je vrijwilliger bent en niet zelf op de fiets stapt? Nou, daar heb ik het hele jaar door tijd voor om te fietsen en dat doe ik ook heel veel. Maar deze week is altijd voor de fietsvierdaagse. Plekken in de regio Venray die te maken hebben met de oorlog worden tijdens de fietsvierdaagse aangedaan. Met onze fietsvierdaagse zijn we te vroeg om daarmee te beginnen en te laat om het volgend jaar te doen. Dus hebben wij gezegd, wij gaan toch de mensen de gelegenheid geven. En ze kunnen dus onder andere nu naar het oude vliegbasis Te Veel kunnen ze naartoe. Ze kunnen langs het oorlogskerkhof, hebben ze zelf de keuze, er wordt wel wat voorlichting gegeven, maar ze hebben zelf de keuze of dat ze erop willen gaan of dat ze het niet willen doen. Wij hadden iets heel moois met het museum in Overloon, die fietsbrug zou klaar zijn. En gisteren kregen we het bericht dat die niet klaar is. Maar we hebben wel in het Oorlogsmuseum ook een aparte route gemaakt daarvoor. Dus dat is eigenlijk de jubileumactie die we gaan doen. Begint al een beetje te wennen als jubilaris nu voor de 35e keer? Jubilaris, nou, ik vind het wel goed. Ik zie het niet direct als jubilaris, maar ik vind het wel leuk.